Verskate keren sleepte ze goud en zilver binnen. En 5 keer op riege waard ze Nederlands kampioen. Fieldrieder Leonie Bentveld van Burgum is goed op wei. Haar ondersnijn, op haar 18e jiri, kwam ze dan ook een stukje dichter bij haar dream. Prof worden. Het is een beetje van 18 dan kies prof worden. En de gesprekken wie er al wel, maar toen dacht ze dat we direct van dat ik jeetje ben, dan ging ik direct zelf tekenen. Dus mooi verhaal en mooi datum om dat officieel te meten. Als 8-jarig famke begon Leonie met fietsen. Bij wielenvereniging Otto Ebbens. Het hutfietsen wie hielendal haar ding. Maar ze snakte naar meer. Ik begon op de diek en dan dorst in de winter dorst is net zo vol. En dan maar simmers weer beginnen en dan valt het toch wel aan dat die conditie wat minder is. Dus dan komen de trainers ik mij van misschien maar 's winters wat op de mountainbike dwaan of zo. En dan iets van die trainingswedstrijdjes en daar fietsen ik op crossfietsen. Toen dacht ik dat liep me wel leuk en zo ben ik er een beetje mee begonnen. Zo'n 2014 is Bentveld haar jochtje op het fieldrieden. Ze helle hield niet meer titels. Wanneer haar carrière echt begon. Eigenlijk, ik fietste vooral landelijke wedstrijden en daar werd ik wel oppikt door de ploegen. En toen heb ik eerst bij een opleidingsploeg zitten. En daarna kwam de Belgische ploeg Paulshausen Bingo. Daar ben ik toen op gesprek geweest en daar heb ik nou een contract tot eind 2024. En daar zit ik op in plak en daar kan ik rustig ontwikkelen. Haar doel is om uiteindelijk bij de elite rieden te maaien. Dit is het hoogste niveau. Van nou riet ze eerst bij de beloften. Dit binnen de rieders ont 23 jaar. Het is een nieuwe stap. Dat ze heel bot naar uitzocht. Ik heb er vooral heel veel zin in en ik heb wel een beetje zo'n al hier ook een beetje tussen de beloften val. En op zich denk ik wel dat ik af en toe voor het podium ging in, dus ik heb er vooral heel veel zin in.